Welkom bij Power Training nummer 1. Het is de training voor gevorderden, dus je moet al een beetje geoefend zijn om hier aan mee te doen. En anders kan je eerst de basistrainingen volgen voordat je hier aan gaat beginnen, want die zijn zittend. Vandaag gaan we in stand oefenen. Je zorgt dat je gewoon lekker gaat staan, je voet een stukje uit elkaar vandaan. En we beginnen gewoon met de power-up, noemen we dat. Dus dat is voor de houding. Je steekt je handen een beetje naar voren, je gaat een beetje door je knieën. En je strekt op. Ook al wel zittend gedaan, maar we doen hem vandaag staand. Dus ga een beetje door die knieën. En je strekt op. Je kan zelf bepalen hoe diep je gaat. Je kan een klein stukje gaan, als je dat al zwaar genoeg vindt. En opstrekken. Ben je goed getraind, kan je wat verder gaan. En opstrekken. Onze handen, die spreiden goed uit aan de voorkant. En die spreiden hier goed uit. Je schouderbladen goed naar elkaar toe. Handpalmen naar voren. Een paar achter elkaar en dan gaan we rustige tempo opbouwen. Dat je een beetje in het ritme kan komen. Door. Juist, je krijgt hem al een beetje door, denk ik. Hoe het gaat. En dan gaan we 5 sneller doen. Dan gaat hij. 1 en 2 en 3 en 4 en 5. Oké. Dat was de eerste oefening. We gaan vandaag verder naar het stappen toe. We gaan voorwaarts stappen en zijwaarts stappen. We beginnen met voorwaarts. Je neemt gewoon een rustige stap naar voor en weer terug. Rustige stap naar voor en weer terug. Denk nog maar even niet naar bij je armen. Dat gaan we zo doen. Naar voor en terug. Doe ook maar alsof je wel ergens overheen stapt. Misschien heb je een streep op de vloer van dat parket wat je in de kamer hebt, kan je er overheen stappen. Neem je hand mee. Naar voren. Voor. Met je rechterbeen gaat je linkerhand mee. Naar voren. Stap naar voren. En terug. Of je de koelkastdeur opentrekt. Naar voren. En terug. Voor. En terug. Voor. En terug. We doen er nog 3. Gaat ie. 1. En we doen 2. En we doen 3. Oké. Andere kant aan de beurt. We beginnen eerst weer even zonder die armen. Dus alleen stappen. En terug. Alsof je weer ergens overheen gaat. Stappen. En terug. Stappen. En terug. Oké. Je hebt hem door. Dus gaat die arm mee. Linkerbeen. Rechterarm. Alsof je daar wat gaat pakken. Voor en terug. Voor en terug. Oh, we doen heel vaak de koelkast open. Het is warm weer. Veel koeldrinken pakken. Naar voren en terug. Dan komen we een beetje in een ritme. Dan gaan we er nog 5 doen in dit ritme. 1 en 2. En 3. En 4. En de laatste is 5. Oké. Nu gaan we naar het zijwaarts stappen toe. Eigenlijk hetzelfde principe. Je stapt eerst zijwaarts. Je komt terug. Zijwaarts, je buigt een beetje door die knie. En weer terug. Zijwaarts, je buigt een beetje door de knie. En terug. Gaan we de hand erbij doen. Zij en terug. Alsof je daar weer wat gaat pakken. Of in gaat drukken. En terug. Zij. En terug. Kijk ook even naar je hand. Of die goed strekt. Want die vingers spreiden elke keer aan. Spreid uit. En terug. Spreid uit. En terug. We doen er nog 3 in dit ritme. 1. En 2. En 3. Hetzelfde naar de andere kant. We beginnen eerst weer met stappen. Doorbuigen, terug, stap, buigen door en terug. Nou, je weet toch een beetje hoe het moet. Dus we gaan de hand erbij gebruiken. Hand die kant op en terug. Hand en terug. Hand en terug. Ook hier kan je weer bepalen zelf hoe ver je stapt. Dat is eigenlijk in alle oefeningen zo. Ik doe het maximaal voor, maar al doe je wat kleiner de beweging, is dat ook goed. We doen nog 3 aan deze kant. 1,
en 2 en 3. Nou, we hebben alle bewegingen gehad voor vandaag. Nu gaan we ze nog even aan elkaar plakken om echt de power moves te doen. Wat gaan we doen? We gaan deze, de power up. 1 en 2 en 3. Dan gaan we naar voren stappen. 1. En we stappen opzij. 2. Naar voren en opzij. Nou, je zag al, ik deed ook mijn verkeerde hand. Dus we moeten goed opletten dat we de goede hand meenemen naar voren. Dit is dus de beweging die we gaan doen. We gaan hem 5 keer achter elkaar doen. En dan hebben we een koel glaasje drinken verdiend. Daar gaan we. 1. 2. En 3. We stappen naar voren. 1. Stap opzij. Andere kant. Naar voren. En opzij. Gaan we weer opnieuw. 1. En 2. En 3. Stappen naar voren. Ja. En opzij. Voor. En opzij. Gaat u weer. 1. En 2. En 3. Stappen naar voren. Hup. En opzij. Gaat goed. Naar voren. En opzij. En we moeten nog 2 series. 1. En 2. En 3. Hou nog eventjes vol. Naar voren. En opzij. En naar voren. En opzij. En dan gaat de laatste serie. 1. En 2. En 3. Gaan we naar voren. En opzij. En naar voren. En opzij. Heel goed. Dat was hem voor vandaag. Tot de volgende keer.